een verhaal te vertellen, een publiek mee te slepen, een publiek niet alleen te boeien, maar ook te raken emotioneel. En Red Sandra is ook zo'n film. Ik ben Rosalie. Ik speel Sandra in de film. En dat is een meisje die super ziek wordt. Heel snel achteruit gaat en terminaal is. Het gaat over de macht van de farma-industrie, gaat over de onmacht van Europa. En te midden van al die enorme dingen staat dan William Massard, een vader, die als een soort Don Quixote ten strijde trekt. Dat komt zeer vaak, denk ik, maandelijks of halfjaarlijks toch in het nieuws. Zo'n gelijkaardig verhaal zoals dat van Sandra. Dus het blijft eigenlijk actueel. Dat van, hoe kan dat? Hoe is dat mogelijk dat we anno 2019, want het gebeurt nog alle dagen. De minister kent waarschijnlijk de Europese richtlijn of de wet rond de named patient niet. En ook de publieke opinie, dat vond ik wel heel heftig. Hoe dat zo snel kan keren. Het ene moment ben je zo de held die zijn dochter probeert te redden. En het andere moment ben je gewoon een dief die probeert geld te verdienen op kap van je zieke kind. Als je iemand vertolkt die nog leeft en je hebt de kans van daar mee te praten, dan vind ik het niet meer als normaal dat je daar een klein beetje de morele toestemming voor vraagt en dat je met die mensen in contact komt. Dat is het heel belangrijk om zo waarheidsgetrouw mogelijk die mensen hun verhaal te vertellen. We wachten nog even op de prinses. Ik had William Massard ontmoet. Dat verhaal was bij mij blijven hangen. Het is een waar gebeurd verhaal. En na mijn afspraak met William, dat heeft 2,5 uur geduurd, ben ik zeer emotioneel thuisgekomen. Ik heb het verhaal verteld en het eerste wat Lien zei was... Dat is eigenlijk meer iets voor mij. Cinebox.